Bezoekers van de Oosterdiek willen net dat de dik aantrekkelijker maken wordt voor toeristen. 1 op de 6 bezoekers jouwt aan dan voor te blijven. Het aantal mensen dat zij het krijgt wolver om te komen als de dik toeristischer wordt is lietser. Dat toch blijken uit een onderzoek van Stenden Hegeskwallen. 3, 2, 1, go! Caravana, de grootste kampeerbeurs van Nederland, is van de maand begonnen. Het thema is winterkamperen. Er staan onder andere caravans op de beurs dat bij temperaturen van 40 graden onder nul nog mooi kampeerd worden kan. Er worden 50.000 bezoekers verwachten. De titel Haatstad van de smaak moet Friesland definitief op de kaart zetten als culinaire vakantiebestemming. De organisatie van het evenement hoopt op duizenden bezoekers van buiten Friesland, die speciaal voor het evenement naar uw provincie te komen. De start is op 3 februari. Mijn kraanslissing is van de maand in Dokkum stilstaan bij het fuseren van 20 malien in 1944. De feesten uit de Blokhuispoorten waren 20 juli naar Dokkum gebracht om daar deersketten te worden. Dit binnen originele beelden van een dag na de executie. De lichaams liggen in de kisten. Joen en vannacht vrij helder waar, maar lichte frost. Temperaturen liggen tussen de -1 en -4 graden en er is kans op mist en gladens. Morgen is het flink wat zinnen en het blijft droog. Temperaturen om de 1 of 2 graden hinnen. In de nacht bewolkt en sneeuw, rein of ijzel en gladens.